Het is waasje over februari, dit is Bient. In de oren naar het WK-afstand vertelt ijsmaster Beert Boomsma hoe de perfecte ijsvlier. En het winkelgedrag van meesken verandert. Hoe kun je daar als ondernemer op anticiperen? Dat weet Corrie van Noord. En nevens bondscoach Geert van der Velden is One Wall Handball de absolute redding van de keertsport. Ja, Geert, dit ziet er spectaculair uit in een warm loon. Waarom is dit nou de redding? Gewoon laagdrempelig, low cost, veel meer actie, heel veel winners, weinig missers. En gewoon overal door iedereen te spelen. Volle spectaculairder. Ja. En denk je het vanzelf zo. Morgen, we blijven bij de sport, dan begint het WK-afstand op het Heerenveen. Het is het laatste grote toernooi in het orde Tialf van de miljoenenverbouwing. Ijsmaster Beert Boomsma, welkom. Ja, even beginnen met de vraag die je altijd krijgt. Hoe leidt het ijs erbij? Goed, koud. Koud? Ja. Ja, maar is het echt de perfecte ijsvlier? Nou, de perfecte ijsvlier is, wij pieken naar het toernooi daar, naar de start van echt de kampioenschap. En de trainingen, dan is het een hege standaard. En ja, daar kunnen ze goed op trainen. Maar echt wedstrijd is toch even een schakeltje erbij. Maar goed, we beginnen morgen al met het WK-afstand. Ja, we zitten goed op een rit. Goed op een rit? Ja. Ja? En wat is dan nog zo'n laatste dag voor het evenement? Nou, het is meer plannen. Dat heeft met ijstemperaturen te maken. Ijs dat leeft. Dat verandert constant van structuur. En in een bepaalde curve met temperatuur werken we naar het evenement daar, zeg maar. Ja, maar je hebben echt nog wat chinslag gewoon. Ja, maar ja. Of heet het altijd? Ja, dat is het hele leven toch. Maar ik zeg op die Facebookpagina, het hele leven is ingeut het chinslag. Nee, net al. Maar ik zeg op die Facebookpagina, er wie lekkage van olie van de Zamboni op het ijs. Ja, maar het wie op het middenbaantje. Oké. Dus net op 400 meter baan. Oh, dus dat valt mooi. Ja, maar het draait heel volle techniek. En techniek kan kapot gaan. Dus van de mond stond ik een gedeelte van de koeling stil. Wie een regelaar, die doen het net meer. Nou, schakelen en teruggaan. Ja, daar mag ik wel mee omgaan kunnen. Al die rieders die ben nou al op het Heerenveen, die ben nou ook onder trainen. Krijg je dan ook een soort commentaar van die rieders op het ijs? Ja, maar als 10 verschillende rieders vragen, dan krijg je 10 verschillende antwoorden. Ja. En er zijn peer rieders die zitten er wel heel dichtbij. Waar dan? Nou, Sven is toch wel iemand die heel erg goed veelt wat hij en die kent het goed vertalen. En ze proberen steeds meer rieders te vinden die dat kunnen vertalen. Maar dan vragen Sven Kramer ook wel eens wat hij vindt van die ijs. Ja, maar hij roept het ook wel eens. En soms wat ongenuanceerd, maar meestal zit er wel een ondertoon in van dat het op een goede rit zit of net. Ja, de rest wat aan. Want het is misschien de ene keer iets te hut, de andere keer iets te zacht. Ja, en dat maakt er natuurlijk weer precies tussenin. De masje is heel iets. We zitten soms binnen een graad zitten we te schakelen, steeds maar, qua ijstemperatuur. En de ene keer is het te zacht, en de ene keer is het te hut. Dus het heeft te maken met de luchtvochtigheid, de klimaatinhoud, hoeveel mensen zitten erin. Dus ja, het is constant puzzelen om het goed te krijgen. Ja, is het nou echt voor jou een oorgevoel, omdat je wist van dat dit eigenlijk de laatste keer is in dit oude Tialf? Dat is ook zo. Ik zeg de hele week al, het is mij een lach en een traan. We hebben heel soort meemaken van 2010 tot we hebben ook binnen. En we hebben het heel soort ding mogelijk maken in een onmogelijk stadion, zeg maar. Qua luchthuishouding is het dramatisch. De isolatiewaarde van het dak is lucht. De luchtstroming is... we hebben een ingestelde luchtstroming, hoe het is. Ja, en toch staan we op de derde plek van de wereld. Ja, hoe is het mogelijk eigenlijk? Hoe is het eigenlijk mogelijk? Want weet je hem nog? Ja, ik weet net, Geert, als je het nog wist, want ook ben ze natuurlijk in België. Maar doet Tialf onoverdekt wie? Weet je hem dat nog? Corrie? Nee? Even wat beelden. Daar wist het nog wel tegen, Beert? Ja, ik had er wel rieden. Ja. Ik had er ook nog wel rieden. Ja, maar squallen. We hadden beelden nevens mij van het onoverdekte Tialf. Ja, ze zeggen het doe uit. En nevens mij een jongetje... Nou, inderdaad. Ja. Ja, hier mocht je toen rieden. En nevens mij in 86, toen kwam de oerkapping. En toen wie Tialf de tweede baan van de vroort niet oerdekt wie.
Ja, Berlijn wie eerst volgens mij. Berlijn eerst en daarna werkelijk, ja, hier beginnen ze dus met die overkapping. En daarna sneuven er echt allerhande wereldrecords. Van Guljayev hier nog in actie. Ja. Super. Prachtige beeld. Ja, Doe stond er nog net, hè, volgens mij. Daar kwam ze in 2001. 2001. Maar ik ben per jaar later ben ik er wel geweest, maar dan meer op de tribune. Ik wie als supporter bij het feest. Ja, maar wordt het na je Tialf, hè? Er zit altijd al ijs in het bloed, hè? En dit zit gewoon, ja. Ja, maar het zit al in vriezen, denk ik. Ja, denk Hè? ook, Bij ons had er een kampioenschap hier. Dat we de enige weekend dat wij met bed op scoort op een bank mochten eten. Gediend dicht en de kranten erbij. Kranten erbij. En dat kleer weer de gediend niet. En dacht, oh ja, het is donker. En dan koest de bed. Ja, dat klinkt heel herkenbaar. Ja. In België ook of niet? Nee, kennen wij niet. Nee, hè? We hebben wel een Belg die het heel goed doet, Bart Swings. 2, maar ook een dame doet ook goed mee, ja. Maar voor de rest kennen wij niet. Ik denk niet dat wij zulke ijspisten hebben in België. Ik denk het niet. Het bestaat niet, denk ik, bij ons. Of toch? Nee. We hebben met Tialf zijn we ook in België geweest. Hebben daar ook seminars gegeven. Er zijn iets van 13 kleine ijshockeybaantjes. Ja, die kunstschaatsen, dat wel. Ja. Maar die Nijebaan, wordt het hier nou echt volle rapper? Nou, rappen net. We gaan worden koers breken, dat is zeker qua energie. Hè? Dus we zitten nu op, qua calculatie, mijn nijtechniek op 52% energiereductie. Hè? Dat is wat we eist hebben aan en wat we willen. En het wordt stabieler. Dus de klimaat wordt beter. Dus de meesten kunnen echt gewoon een urenlang een goede wedstrijd rijden. Ja. En dat die sneller... Is er net het geheim, Beert? Ik bedoel, er is wel eens een keer een verhaal over een stofje in het ijs. Is er net het geheim van Beert? Nou, geheim van Tialf dan. Hè. We zijn altijd wel aan het pionieren om het goed te doen. We hebben ooit eens in de verleden een keer zijn van... we gooien nog wat rood wetter heen en daar wordt het volle sneller van. Nou, de hele media doekte erop en alle rieders geloven dat we dat gebruikten. En er worden hartstikke snelle tien rijden, barenkoers en haast wereldrecords. Maar we gebruikten het toen helemaal net. En dat is weer gewoon een desillusie voor de rieders. Ja, maar het is vooral dus echt mentaal. Het is een mentaal speeltje. Maar dat we er altijd mee bezig zijn, dat is een feit. Oké. Nou, Tiegertank, heel soort succes in elk geval. Dank u wel. Aanstaan vanzelfs ook weer een oorlevering oer de Riege oer Haas. En dan het verhaal van de accordeoniste Gerry Dijkstra. Het koe al je net op van die hele grutte warenhuizen. Maar het tij is keert. Winkelketens als de HEMA, V&D en de Blokker, ze zitten in zwierwaar. Een belangrijke dag voor V&D. Het warenhuis zit in financiële problemen en wil 4 maanden lang geen huur betalen. Op de dag dat de problemen voor V&D voorlopig zijn opgelost, kwam er slecht nieuws voor het personeel van Blokker. Het concern ontslaat 440 medewerkers. Allebei die winkelketens die bestaan al heel lang, allebei zo'n 120 jaar. En allebei hebben ze heel veel last van ons veranderende koopgedrag. Ja, en even de specialisten binnen de problemen van V&D en de Blokken nog maar het begin. Waar is het misgaan en wat mat er oors? Bij u zo'n tafel Corrie van Noord van Stenden University in Ljouwert. Jullie de studenten op daar echte ondernemers. Zeggen jou de problemen van deze grutte ketens eigenlijk een beetje onkomen, Sjoen? Ja, de problemen die op dit moment spelen, hè, als we het even heel kijken naar de recente moeilijkheden in de warenhuizen, die hebben we wel zien aankomen. Maar waarom look je net onder de bel? Ja, toch? Ging het maar zo makkelijk, hè? Ging het maar zo makkelijk. Het is natuurlijk een heel een complex geheel aan factoren die daar invloed op heeft. Neem de belangrijkste. Een veranderend consumentengedrag. Winkelcentra die een hele andere functie krijgen dan pak een beet 15, 20 jaar geleden. Een veranderende kostenstructuur van de grote warenhuizen. Niet alleen een veranderend consumentengedrag, maar ook een andere segmentatie in de klanten ten opzichte van, wat zal het zijn, 20 jaar geleden, 15 jaar geleden. Maar laten we het consumentengedrag er even uitpikken. In hoeverre is de consument verloren? Ben wij verloren? Nou, die vraag kan je natuurlijk het beste zelf beantwoorden. Want waar kocht je 20 jaar geleden je pak en waar koop je het nu? Waar kocht je 20 jaar geleden? Of laat ik het anders zeggen. Jouw moeder kocht waarschijnlijk geen kerstballen voor in de kerstboom. Maar die had ze keurig op zolder in een doosje. En elk jaar werden ze weer uit het folietje gehaald en werden ze weer aan de boom gaan. Tegenwoordig is dat zo goedkoop. En daar kom ik zo nog even op. Maar koop je een boom, behangen en al,
En die kieperen je in januari gewoon bij de straat. Dus Dienen ze dat net in de jaren 80? Nee. Die hier groen weer in. Bij je Mac? Nee, de boom niet, maar de ballen. Oh, de ballen. De ballen waren van glas en handgeblazen. En nog steeds, als je bij V&D en bij de HEMA, je hebt ze nog wel. Zijn ze, wat zal het zijn? Een paar euro per stuk. En bij de prijsvechters, de partijhandel, zijn ze een paar euro voor 10, 12. Ja. Er zijn ballen van een tientje, 10 euro het stuk. Maar die gooi je echt niet naar de kerst. Nee, want er zitten wel 30 in. Die is benzunig, ja. Ook in Friesland. Maar de Lietse ondernemers, die moesten het altijd opnemen in die hele grote winkelketens. Ja. Ben die nou misschien dan wel een beetje in het vaardeal? Nou, kijk, ik denk wat je ziet is dat klanten willen het liefst natuurlijk bediend worden. Die willen het idee hebben dat de winkelier hen kent. Uit die tijd komen we ook. Hè. De SFV-man, die kende jou. Dat kroegje op de hoek waar je komt, die weet dat jij altijd een maltbiertje drinkt. En niet een dubbele whisky. Dat is fijn. Dan ga je erheen en hoef je dat niet te vertellen. Dat is bij de kleine winkeliers van nu ook zo. Die kennen de klanten. Ze zijn flexibeler? Ze zijn flexibeler. En wat je ziet is dat klanten tegenwoordig veel meer dan vroeger bewuste keuzes maken om een aantal basisproducten puur voor de prijs te kopen. En dan gaan ze naar de partijhandel, naar de onderkant van de markt. En specialistische dingen die toch nog een luxe gevoel geven, die kopen ze bij een speciaalzaak. Ja, en wat zit daar dan tussenin? Dat zijn de warenhuizen. En die kunnen zich niet meer onderscheiden van hun concurrent. Nee. En wat moeten ze nou doen dan? Want ja, het wet is zit ze onder de lippen vanzelf. Nou ja, wat ze moeten doen, ook daarin zit er meer. Hè. Wat je ziet is dat een kleine ondernemer met een eigen zaak, die keert de winst meestal uit in zijn eigen winkel. Om zijn product te verbeteren, om de uitstraling van de winkel te verbeteren, om de klantbeleving, dat is niet een onbekend begrip, om die te verbeteren. Kijken we naar de grotere warenhuizen, daar is een hele andere structuur. Daar zijn ergens in de jaren, begin 2000 dacht ik, zijn de private equity organisaties gekomen en die hebben die grote warenhuizen opgekocht. Die warenhuizen waren rijk. Alle panden waren eigen bezit. Het eerste wat die private equity banken doen, of bedrijven doen, is alle bezittingen verkopen. Dus heel gauw yield te krijgen. Ja, dus ze wilden, die panden werden verkocht. Direct hadden de aandeelhouders, ik noem het maar even, in Amerika hadden geld. Dus de aandeelhouderswaarde, dat lees je nog wel eens in de krant, dat is belangrijk. En op korte termijn merkte de winkelier daar niet zoveel van en het winkelend publiek ook niet. Maar op de lange termijn zie je dat dat geld dus naar buiten de organisatie gaat en niet weer wordt geïnvesteerd. En dan zie je dat uiteindelijk langzamerhand het niveau van de winkel niet meer pas houdt met het niveau van de consument. Ja. Maar betekent het nou het einde van V&D? Ik bedoel, ik kom zelf net zo heel vaak bij V&D. Geert, Dobbel? Ik ken het niet. Nee? Je kent het niet. Nee. Blogger wel. Van Snits, de V&D van Snits, daar komt ze wel eens. Nee, maar die is er ik niet meer. Maar... Oh, nee. Maar komt ze überhaupt wel eens bij de V&D? Of bij de HEMA? Nee, en bij de blokken? HEMA nog wel eens. Maar het zit er wat tussenin. Hè. Het is net echt super kwaliteit en het is net heel goedkoop. En dat is het probleem? Er is geen toegevoegde waarde. Waarom zou het naar de V&D gaan? Denk ik. Ja. En daarom denk ik, persoonlijk denk ik, dat de langste tijd voor de warenhuizen is geweest. Ja. Nou, wat betekent het dan voor de studenten? Want jou leiden studenten op voor de retail. Ja. Nou ben er echt mensen die denken dat ze de hele studie opheffen zullen. Ja. Dat dacht ik dus. Ja, dat dacht ik zo. Maar inmiddels weet je beter, hè? Ja. Maar dat is net zo? Nee, wij heten een retail business school. Dat betekent dat we niet alleen opleiden voor een winkelbediende, maar we leiden op van winkelvloermedewerker tot en met strategisch adviseur van de directie. Oh, gelukkig. En van inkooporganisatie tot productiemaatschappij. Is Beert ook weer opgelucht? Ja. Van de fysieke winkel tot en met een adviseur op het gebied van internet of consumentengedrag. Dus de studie blijft gewoon bestaan? Die blijft gewoon bestaan en sterker nog, als student en zeker in de bovenste 2 jaar van onze opleiding kun je bijdragen aan het voortbestaan van je eigen of de onderneming waar je werkt, omdat we juist heel sterk hameren vanaf het eerste jaar op het onderzoeken van die klanten. Wat zijn de wensen, wat zijn de behoeften, waar begeven zij zich en waar
Waar worden ze blij van en waar niet? Kijk maar naar de Markthal in Rotterdam. Nou, dat loopt storm. En niet omdat het alleen maar een mooi gebouw is. Niet omdat ze de producten verkopen. Niet omdat het een markt is. Nee, omdat het een totaalpakket is van je ruikt dingen, je hoort dingen, je proeft dingen, je ziet dingen en je wordt vermaakt. Ja, dit is een leswezen voor elke nier. Deze week zijn wij te gast in Haas. En de stad die had Auronier een soort verordingsondergien. Een van de voornaamste inwoners is Gerry Dijkstra. Else Hazer kinderhaar. En ze had ook nog een accordeon. Ik ben Gerry Dijkstra en ik woon in Harlingen. En Harlingen, dat is mijn stadje. Als ik voor het feest ben van vakantie en ik kom weer terug, dan denk ik, ik ben net een pauze, kan ik rond wel tuten. Dat ik weer in Harlingen ben, vind ik hier helemaal geweldig. En ik geloof naarmate dat je ouder wordt, dat je dat steeds meer krijgt. Dus. Ja, accordeon is net mijn tweede bluesje. En ik heb er een stuk of 10. Het is met muziek, dan kan je mensen vrolijk maken en je bent een soort entertainer. En dan gingen we scootjes heel. En dan zat ik met Siet Banstra op een scootje. Hadden we 12 vrouwen aan boord, kwamen uit Amsterdam. Hadden nog nooit op zijn ding zitten niet. En wat de skipper zei dat moet gebeuren, dat Siet, zo'n beer van een vent. Hij zei, we waren aan het zeilen, hij zette de broek uit en allemaal plat. Nou, die vrouwen die dachten dat ze een beurt kregen van de skipper. Maar we hadden de broek in het zeil, die moest eruit. En we moesten plat, want we gingen door de wind. Maar ja, dat is toch een prachtige uitdrukking. Harlingers die zijn erg ruw in de mond. Zo van, de mond open en ze weten het allemaal wel. En dan later dan hebben ze spijt van dat ze het tijd hebben dus. Maar ze kan wel rauw uit de hoeken komen dus. Vroeger hadden we hier de scheepswerf, daar deden ze coasters klinken. En we hadden een ziekenhuis naast en daar deden ze opereren. En er was niet één die zeurde niet. En tegenwoordig, als er ergens wat is, dan hangen ze aan de telefoon. Meestal moet het een beetje makkelijker wezen. En ik bedoel, het is toch tegenwoordig, dit houdt op en dat houdt op en dat mag niet meer. Je mag op plaats niks meer niet. Nou, en hoe moet je dan leven? Nou, een beetje humor, dat is het belangrijkste. Want ze was zo sterk als de als je nou al problemen hebt, dan pak je een accordeon en je speelt weer van je af. En daar heb je een accordeon en ik ben er gek met. Ja, ik heb van alles gedaan. Ik heb op een vrachtwagen gereden met auto's. Ik heb vroeger auto's poetst, we hadden een autospuiterij. Ik heb 5 jaar een rijschool gehad. Half Harlingen heeft een rijbewijs bij me gehaald. De muziek, dat vind ik nou het mooiste. Dat is van de laatste 25 jaar. En voordat je een oude teenager bent en je bent nog in een race, nou, dat vind ik toch helemaal geweldig. Ik heb 3 mannen versleten en ik ben mijn halve leven Florence Nightingale geweest. En ik heb altijd iets in het leven gehad van overleven. Ik ben nu 69, maar ik hoef het niet te doen, maar als er morgen een klusje is, dan pak ik dat. Want dat ben je gewend. Als ik morgen doorga, kan ze nooit zeggen dat ik lui geweest ben niet. En als ik het morgen niet meer binnen zei, ze heeft toch altijd veel muziek en vreugde wel gebracht dus. Ja, prachtig het verhaal van Hazer Gerry Dijkstra. Het morgenkeertsen moet de redding worden van de keertsport. Bondscoach Geert van der Velden had zelfs de ambitie om er een Olympische sport van te maken. Geert, het speeltje dat bestaat eigenlijk al meer dan 100 jaar. Ja, toch is het pas de laatste jaren echt hield het meer in opkomst hier in Friesland. Hoe ken je dat? Ja, het is ontstaan in Ierland, het is overgewaaid naar Amerika en dan rond 2006, 2007 is het naar Europa gekomen. En we zien nu op de laatste 7, 8 jaar dat het toch een boost wordt. Ik zou niet spreken van een redding van de kaatsport, het is gewoon een verrijking van de kaatsport. Kaatsen is een algemene term en een nieuwe discipline. Ja, want wij kennen zelfs verschillende varianten. Wij zijn dan bekend met de Frieske variant, maar hoe de hele wereld wordt er op verschillende manieren keert. Het largus, het one-ball handball, wat hebben we nog meer? Het peloten. Het peloten zelfs in België. Ja. Dit even naar een compilatie.
Ja. Ja, Geert, dat denk je dus echt dat het one-wall handball, of steeds maar het morgenkeertsen echt de potentie had om een Olympische sport te worden. Ja. Waarom nou krijg die keertsvariant? Ja, omdat je moet een bepaald profiel hebben als discipline. En het moet vertegenwoordigd zijn in een bepaald aantal landen. Je moet een bepaald aantal werelddelen hebben waar dat het gespeeld wordt en een aantal deelnemers. En aan dat profiel bestaat nu OneWall. Dus we waren verleden jaar al op de World Games in Cali. World Games is een games waar dat niet Olympische sporten toegelaten worden. Iedereen passeert erin, elke sport passeert erin. In 2017 is het in Polen waar dat OneWall een volwaardige sport zal zijn. En dan hopen we dat het binnen enkele jaren toch wel een Olympische sport wordt. Ja, is dat realistisch? Die gedachte? Ja, dat is zeker realistisch. Ja. Ze hebben nu een internationale federatie structuur neergezet met allemaal dezelfde reglementen. Iedereen weet waar het zich aan te houden. Dus het is nu aan de mensen hoger dan wij om te beslissen dat het ooit Olympisch zal worden. Ja. Ken je het? One-wall handball? Ja, vaag daagt me er iets dat ik van Sjoen heb. Ja. Maar misschien is het weer een variant op dit. Maar ja, het is een soort, ik vind het wel interessant. Ja, een soort squash eigenlijk, maar een heel zacht lingo-balletje eigenlijk. Wedstrijd met spelen, nummer 63. Ja. Maar er zijn geen verenigings in Friesland, ik net, maar amper in Nederland. Jawel, nu begint het de laatste 2-3 jaar. Wordt het ofwel onderdeel van een kaasvereniging, maar je hebt nu ook al enkele kaasscholen, zoals Stichting Scholen die 2 jaar geleden begonnen is met een one-wall school. Je hebt nu ook die Dutch Wallball school. Bouke Nicolai in Jurnsum, die eigenlijk de voorloper is hier van een one-wall heeft. Maar goed, Geert, als je echt Olympisch had willen, dan moet je toch een behoorlijke achterband kweken. Ja, en dan moet je dus een heel soort verenigings moet je toch creëren eigenlijk. Ja, maar de one-wall heeft het niet zo echt zodanig op de structuur van verenigingen. Het is een heel andere cultuur. En het is een sport die overal kan gespeeld worden wanneer dat je ook wil. En dat is wat de jeugd tegenwoordig veel meer wil. Zij willen niet meer in het verenigingsleven vastzitten aan om dat uur gaan we trainen en dit en dat gaan we doen. Nee, gewoon lekker een balletje pakken en ballen tegen een muur. Er komt wel altijd iemand voorbij om te spelen. Dat is de structuur van in Amerika en zo wordt het overgewaaid naar hier. Ja. Dat is bondscoach? Ja. Maar een heel soort Frieske keertsen zitten erin, hè? Ja, momenteel nog wel, ja. Je kan er ook niet buiten dat de spelers die momenteel goed het one-wall spelen uit Friese kaatsen komen. Dat is nu eenmaal zo. Ben wij eigenlijk goed in one-wall? Ja, de dames, dat is Europese top. En ze hebben zelfs verleden jaar in Valencia zijn ze wereldkampioen geworden. Nu, we moeten er ook rekening mee houden dat de beste Amerikaanse spelers niet onmiddellijk afzakken naar die WK's en EK's, waarom dat er geen geld te verdienen is. Maar ik mag wel zeggen dat de dames aan de deur aan het kloppen zijn voor wereldtop te worden. Ja. Gebruiken de Frieske keertjes dit als training? Ja, je kan het gaan zien als een onderdeel van het Friese kaatsen, als voorbereiding op het Friese seizoen. Maar je kan het ook tezamen gaan spelen of je kan het gewoon helemaal apart gaan spelen. Die spelers die ik nu heb, heel wat stoppen natuurlijk met trainen of met spelen in maand april. Waarom? Omdat de meesten naar het Friese kaatsen gaan. Het is vaak met 2 handen, keertje, mijn rugs vaak. Ken dat ik mij keertsen? Of? Ja, het is gewoon een verrijking voor het Friese kaatsen. Hè. Je hebt je voetenwerk dat heel veel getest wordt. Links en rechts leren spelen. Dus je gaat niet meer zo bang zijn om links een bal te keren bijvoorbeeld. Als je rechtshandig bent. Voorbeelden zo van Tjissen en Hans die toch op hoog niveau spelen hier in Friese kaatsen. Ja, die kunnen makkelijk met links een balletje keren. Waarom? Omdat ze het zo gewend zijn met het one-wall. Dus is het niet zo dat je veel sneller blessures krijgt? Nee. Want dat is het is maar een heel zacht baltje, hè? Het is maar een heel zacht. Hier. Ja, maar je gooit hard. Nee. En dan denk ik, dat komt niet allemaal uit je schouder. Nee, maar het is, die spelers die ik heb, er is er nog geen enkele die gekwetst geweest is aan de schouder door one-wall te spelen. Waarom? Omdat zij die technieken onder de knie hebben. Een techniek die gewoon doorslaat. Je schouder stopt niet. Je gaat veel meer gekwetst worden in het Friese spel. Want die stopt hier. Als je slaat, dan blok je schouder telkens maar. Ja. Hier is het de swing en die schouder die gaat door. Die wordt niet afgeremd door wat. Nee. Nou, en het is een heel zachte bal. Maar zou het spel van het Friese keertje sneller worden omdat het nou met beide handen kerst? Het is gewoon voor jou als speler maakt je veel completer. Ook qua bewegelijkheid, lenigheid, dergelijke meer. Dus die splits die gaan, het duiken. Het is net als van net de redding dus van het Friese variant, maar het is dus de verrieking. Ja. Dames en heren, Tiegetank, ons Safir, morgen in Bient onderhoren omtekenen van het Fiskershuiske in Moddergot, dat mij een nieuw product komt, Waddenwol. Nog even heel kwart, Beert. Wat is nou eigenlijk dan met de vernijbouw van Tialf? Wij rennen met de hele techniek met de bouw. Oké, dat was toch gewoon bijblijven. Had het wel goed gebeurd? Ja, bij het zelf toch, dus met ik weet hoe het bouwt. Zo is dat. Van nou nog een hele gezellige joen. Dag.